Welkom bij de verlenging van Tafel Voetbal. Het YouTube-gedeelte dat volgt na de uitzending. We zitten hier met Reginald Tan, met Maurice Graaf en de man waarvan we net concludeerden dat hij zeker minimaal 2,5 miljoen euro waard is. Dat is Sammy Wijsa van NEC. We praten nog even door over NEC ook. Hoe belangrijk is Europees voetbal eigenlijk voor jullie? Want er is zo ingekomen, het is zo'n goede groep, denk ik, dat je wel moet gaan voor die Europese plekken, toch? Nou, wat je al zegt, ik vind ook gewoon dat wij als groep zijnde gewoon voor die Europese plekken moeten gaan. Dus je hebt nu gezien, het eerste seizoen zelf, we staan er goed voor en dit moeten we nu wel vasthouden. Want ik heb het vaak gezegd, het gaat erom waar je staat aan het einde van het seizoen. Ja. Maar voelen jullie druk of gaat het relatief vanzelf? Nee, we voelen geen druk. Ik denk dat het wel relatief vanzelf gaat. Dus wat ik zeg, we moeten dit gewoon echt volhouden. Want we hebben wel een groep die het kan behalen. Ja. En het zit vol iedere week. Hè. Als ik het zie, de Goffert die collects, lijkt me top om te voetballen. Nee, het is echt geweldig. Dit jaar helemaal, want we hebben 125 jaar jubileum. Ja. Dus maar de fans pakken ook echt uit. Vooral, ik moet zeggen, ook uitwedstrijden met spandoeken, thuiswedstrijden met spandoeken. Is echt geweldig om te zien. 28 verschillende shirts hebben jullie ook dit seizoen, geloof ik. Hè? Nee, we hebben veel verschillende shirts. Ja. Ja. Allemaal rood, zwart en groen. Ja. Ja. Echt en ten alle tijden. NEC wordt kampioen. Is er veel veranderd bij NEC eigenlijk? Ik zou het niet weten. Nou, je hebt er zelf rondgelopen een jaar of 30 geleden. Toch? Ja, Dat was de Goffert toch dat nog, was hè? de laatste keer dat ik daar was. Ja. geloof ik. Oh ja, dat is stadionverbod. Hè? Ja, exact. Was ik even vergeten inderdaad. Je kunt ook via de beker naar het Europese voetbal. Jullie hebben een actiefinale tegen de Treffers. Dan denk ik, dan ligt daar de weg ook wel, niet open, maar zou ik zeggen, maar er liggen kansen. Dat is wel een klote wedstrijd voor jullie. Derbytje, hè? Ja, maar ik moet zeggen, we hebben nu al 2 amateurs gehad, ook 2 keer uit. Ja. Dus er was nog maar 1 amateurclub over en toevallig loten wij die. Maar ik moet zeggen, als we gewoon met die... maar Maar wel Theo thuis? Jansen zit. Nee, ook uit. Weet. Uit, ja, dat is klote. Maurice, is dat waar Theo Jansen trainer is? Ja, Dat zeker. gaat- Ja. Ja, Oeh, dus, maar dat is Treffers NEC is ook die wedstrijd dat die verzorger ooit het veld Ja. is gekomen om die bal uit te gooien. Oh, ja. Jacques de Gier of wie was dat inderdaad? Nee, ja, dat weet ik niet, maar die verzorger was Jack de Gier niet. Maar Nee. Maar die is Ja, dat toen klopt. heel Ik zie het populair even voor geworden. me. En even een balletje van de lijn knikte op het Ja. laatste moment, ja. We hebben weer sneeuwelde trouwens bij de Treffers, hè, dus kan er best overkomen als je daar verliest. Ja, inderdaad. Ja. Sam. Ja, nee, ik memoreer het maar even. De laatste waarschuwing, Ja. natuurlijk. Laten wij het even over Fortuna hebben. Want daar is de hoofdsponsor weg. Of Fortuna heeft een einde aan gemaakt met de hoofdsponsor vandaag. In een lopende overeenkomst. Ja, Die vijf- nog lang- 4 jaar nog zelfs. we hadden afgelopen zomer voor 5 jaar getekend. Ja. Een cosmetica-concern uit Uit Duitsland. Duitsland, Een deal met een luchtje, zo bleek achteraf. Zo, Want hij verslikt zich ondertussen. zo Een slecht. cosmetica deal, een deal met een luchtje. Heerlijk. Ja, vind ik leuk. Maar ja, dat zou gaan over 6 ton per jaar. En Fortuna zegt, we Half beginnen... 5 is 3 miljoen. Ja, dat is veel Veel geld. geld. Ja. Maar als je niet betaalt, dan zal ergens wel onbindende voorwaarden staan dat je wel moet betalen als sponsor. Ja. En als je dat niet doet, ja, dan ben je waarschijnlijk als Fortuna gewoon... dan heb je bij het rechte einde gewoon te zeggen, ja, dan stoppen we de sponsorovereenkomst. Maar kun Maar je dat dan... Je moet dat geld er nog wel zien te krijgen. Nou, het is wel onduidelijk, want dat reageert Ja. Cineo, ze heet het bedrijf. Ja. Die reageren van, ja, wij hebben nooit zelf getekend. Het zou dan allemaal gegaan zijn via een tussenpersoon. Dus of er veel geld te halen valt, is maar te vind ik bezien. niet erg natuurlijk. professioneel. Nee, toch? Nee. Dus even kijken wat interim algemeen directeur Martijn Merks van Fortuna zei in dat L1 voetbaldiner over de totstandkoming van de deal met Cineo. Nou ja, ik weet dat kijk, ik ben zelf natuurlijk in maart begonnen en vlak daarna zijn ze wel begonnen met, we hebben ook een broker daarvoor ingezet die ons daarbij helpt, omdat hij daar wel meerdere partijen in kent. Uiteindelijk zijn daar diverse gesprekken in geweest. En uiteindelijk is daar dan een contract uitgekomen. Ja, want de buitenwacht, supporters waren daar wel eens een beetje nerveus over. Van, Ja. hoe duurt lang? Ja, Zijn jullie daar nerveus van geworden? zeker. Ja? Ja, goed, uiteindelijk wil je natuurlijk heel graag die handtekening hebben en dat het ook concreet wordt. Omdat het toch om heel veel geld gaat die je hard nodig hebt. Dus een Bed City die dan eraf moet vanuit de regelgeving. Ja, daar moet dan wel een goede partij voor terugkomen. Ja. Ik zie Tom denken, toen zat ik nog bij Fortuna. Nou, nee, dat is niet waar natuurlijk, hè. Februari. Ja, maar deze deal is van augustus, september natuurlijk, hè. Oh, jij zei toch dat ze in februari zijn begonnen? Oh, met de zoektocht. Ja, sorry, Ja, je hebt gelijk. Ja, zeker weten. Maar hebben ze nu dat contract ondertekend, die sponsor, of hebben ze het niet ondertekend? Nou ja, maakte Fortuna die niet gaat duidelijk. morgen verder reageren buiten het persbericht dat vandaag is geweest. Dus op dinsdag gaan die reageren. Maar vanuit Cineo trekken ze de handen ervan af, natuurlijk. Maar zou je deze broker nog een keer bellen, die ze gehad hebben?
Nee, daar zou ik mee breken. Ja. Breken met de broker. Ja. Je past gewoon aan het niveau waar hier. Het wordt steeds slechter. Hè? Ja. Ik vraag me nou af, wie zat er naast jou aan die tafel? Ruud Kleine. Ach, dat is Ruud. Ja. Ja, Het Ali voetbaldiner. ja, Nog 1 keer reclame voor maken. ja, zeker. Eerste kerstdag, tweede kerstdag en nieuwjaarsdag van 4 tot 6 op LN Radio. En te zien regionaal voor al die internationale kijkers ook op YouTube. Dus Goed zo. dat is leuk. Zullen we even naar de halfjaarrapporten gaan van de Limburgse clubs? Fortuna staan uiteindelijk er ondanks alles de laatste weken goed voor, toch? Fortuna een 7. 7. Ja, ze staan waar ze eigenlijk minimaal moeten staan. En ik heb het volste vertrouwen in Danny Buijs en zijn mannen dat ze na de winterstop, nu alles een beetje aan boord is aan het komen, dat ze daar sterker uitkomen nog. Want ik verwacht natuurlijk van die middelste in beeld, Iatare, daar verwacht ik na de winter nog veel meer van. Ja, want die wordt alleen maar fitter. Daar ga ik vanuit dat hij fitter wordt en dat hij volgend seizoen naar een topclub wil. Dus dan zal hij nog even gas erbij moeten geven. En Halilovic wil ook nog weg, hè? Ik zag hem En- thuis dat hij traint mee en hij begon ook een beetje te lachen toen er werd gesuggereerd dat die beide Ja. dat ze beide in 1 helft zouden kunnen spelen. Nou, zegt hij, zover zijn we nog niet. Maar ja, Fortuna even terug naar... weet je nog, toen ze 7e stonden, dat ze in Sittard, dat zei Buijs ook, dat ze in Sittard... Dat zijn altijd mensen die denken, nou, we gaan voor Europees voetbal. Bij NEC is dat geloofwaardig. En bij Fortuna is het geloofwaardig als je 21 punten hebt halverwege. En op het einde van het seizoen 36, 37. En dan hebben ze 6 jaar aan de Eredivisie achter elkaar. Ik weet het niet uit mijn hoofd. 7, 8. Ja. 7, 8 zelfs. Nou, dan doe je het gewoon verschrikkelijk goed. Ja, nou, je raadt het nooit, maar wat je nou zegt, hè, van hoe knap het is dat je hier staat waar je moet staan. Dat vindt Danny Buijs ook. En dat de buitenwacht er iets van vindt, daar heeft hij maling aan. Ik heb mijn analyse, die geef ik ook vaak. Die kan ik goed onderbouwen. Soms denken mensen dat ze een betere analyse hebben met minder kennis van zaken. Daar bedoel ik niet dat ik het voetbal heb uitgegaan, maar kennis van zaken van wat er allemaal speelt. Op de werkvloer, de fitheid van spelers, noem het maar op. Maar dat is leuk aan voetbal. Iedereen mag een mening hebben. Ik zeg dat ik heel trots ben op deze groep. Ik vind dat ze een hele goede prestatie hebben geleverd. Natuurlijk was het de laatste weken teleurstellend. Als je een paar keer verliest is dat altijd teleurstellend. Maar je moet uiteindelijk naar het eindresultaat kijken. En dan sta je in de winterstop op 21 punten. Fantastisch gedaan. Nou, iedereen mag een mening hebben, dat is goed om te weten, in ieder geval toch? Ook wij. Ja, zelfs wij, ook wij. Zeker jullie natuurlijk. Jullie hebben natuurlijk ook in Sittard tegen Fortuna gespeeld. We horen heel veel spelers zeggen, het is echt een verschrikkelijke ploeg om tegen te voetballen. Kun jij je nog terughalen, die wedstrijd, hoe dat was voor jullie? Want Brian Linssen zat toen hier, die was niet heel enthousiast, kan ik me herinneren. Over Fortuna? Ja. Nou, ja, dus ik moet zeggen, is heel, klopt, het is heel vervelend om dat tegen te spelen, maar het is wel moeilijk uit te leggen, want ik weet niet, heel raar om daar te spelen, ook hoe ze verdedigen. Ik weet nog steeds niet wat voor formatie ze verdedigen überhaupt. Dus het is wel, ja, ik moet zeggen, het is niet lekker om daar te spelen, moet ik zeggen. Het werkt wel. Dus het is wel knap misschien dan op de een of andere manier. Ja, het werkt wel voor hun, dus moet ze volhouden. Ik denk dat je als tegenstander heel vaak het gevoel hebt dat je veel beter bent dan Fortuna. Dat had AZ zeker. Ja, en dat je dan op een beetje pech en vooral de vechtlust van Fortuna, dat die heel verrassend iedere keer dan voor de dag kunnen komen. Dat was in die wedstrijd tegen jullie ook. Jullie speelden ze de eerste of tweede helft speelden jullie ze eigenlijk van de mat. Ja, de tweede helft waren we echt veel beter. Ja. We hadden echt heel veel kansen, maar Ja. we scoorden gewoon niet. En ja, 1 lange bal van hun, en bij ons staat het 1-op-1. Ladon. Op Ja. Peterson toen, die bal. Ja, eerst zelfs, Ja. ja, klopt. Ja, laten we even het bruggetje naar Roda maken. Want het is natuurlijk een beetje arbitrair als we even de ranglijst erbij pakken. Want we nemen dit op het moment dat Roda nog speelt tegen Jong Utrecht. Die laatste wedstrijd voor de winterstop. Maar ze staan, zoals ze dat noemen dan, in het spanningsveld. Staan ze waar ze horen te staan, ongeveer? Ja, ik denk dat wij ongeveer voor het seizoen hebben gezegd, Roda haalt relatief makkelijk de play-offs. Kan dus ook nog plek 4 worden, hè, wat we nu Ja, zien. ja, goed, het maakt er niet uit. Ja. En VVV wordt 10e ongeveer en MVV, dat hebben we toen gezegd, komt tussen de jong elftallen te staan. Ja, daar staan ze ook ongeveer. En minste aantal gemaakte doelpunten, op 2 ploegen na de meeste tegen. Nou ja, en nog staat de kwaliteit van de ploegen is dit jaar, vind ik echt het allerzwakste sinds jaren. In de hele KKD bedoel je dan? Hele de KKD. Limburgse ploegen. Ja? Eens. Echt, ik bedoel, ADO verliest dan van Jong PSV thuis, maar
het zit zo dicht bij elkaar. En je ziet, zelfs Willem II komt dadelijk weer bij. Almere sluit aan, de Graafschap sluit aan. Emmen komt er daar nog bij. En daar moet Roda gewoon tussen staan. Nee, dat zeg jij iedere keer, maar Emmen komt er niet bij. Ik denk in de breedte, ze zijn niet kwalitatief beter, maar ze hebben in de breedte waarschijnlijk een iets bredere selectie. En daardoor, kijk, in de laatste 5 wedstrijden worden de prijzen pas echt verdeeld. En dan zitten we in mei, hè, zwaar. Ik denk het wel. Ja. Dus 4e, 5e, 6e, maakt niet uit. 10e en MVV 15e, 16e. Maar goed, er staan er nu wel dus 2 in die play-offs, hè? Roda en VVV ook. En Ja. de marges zijn klein natuurlijk. Ja, Ja, maar dat is het ook. Hè. maar dat is juist omdat de marges klein zijn en de onderlinge verschillen zijn ook echt minimaal. Zal de vorm, Ja. de breedte van de selectie Ja. waar Reginald het over heeft. Wie heb je beschikbaar zal straks, denk ik, bepalen of een VVV en een Roda überhaupt play-offs gaan halen. Want ik denk dat Roda het best wel lastig heeft. In de algemene. Ze zouden de play-offs moeten halen. Ja. En Ja. als Roda de play-offs haalt, dan is het wel een ploeg die kan verrassen. Dat zag je ook tegen Go Ahead Eagles voor de beker dan. Dat kunnen ze op zich Het zijn wel. ook ploegen zoals Willem II Ja. en Almere. Weet je, Almere heeft een rotseizoen gehad. Ja, die Ja. staan nu ook gewoon Maar vast. in de- Roda laat te veel punten liggen tegen ploegen waar ze eigenlijk dat geen klopt. punten tegen moeten laten. Bijvoorbeeld tegen Jong Utrecht vanavond. Ja, Van die kaarsjes en de verlichting. ik ben Heerlijk. daar dus ook bang voor. Ik vind dat dus echt een geweldige overwinning als ze vanavond die Het is knapper als tegen shitwedstrijd... Ja, Go Ahead. Is volgens mij de wedstrijd waar ze het meest tegenop hebben gezien de afgelopen weken. Ja. Deze, de allerlaatste. ja. Ja, je kunt je daar wel iets bij voorstellen, zei je net. Hè? Ja, maar ik moet zeggen, ook nog op maandag. Zeg Ja? maar iedereen Ja, heeft al dat is vakantie. vreselijk. En dan moet Zeg jij maar, nog... nu ben jij coachen. trainer. Even, hè, nu ben je trainer. Je spreekt tegen je groep en je moet daar 2,5 uur in die bus, 3 uur. En iedereen heeft natuurlijk toch zoiets van, het zal toch niet. Geen publiek, het regent, het is ook nog koud vanavond. Slecht licht. Hoe doe je dat dan als spelersgroep? Jullie hebben ook 2 keer tegen amateurs gespeeld. Hoe gaat dat in de kleedkamer? Je moet echt hopen zeg maar, dat je aan spelers een knop inzetten van... Je moet gewoon even alles geven. En als je alles geeft, dan ga je er echt overheen lopen. Maar Maar iedereen doet dat ook in de kleedkamer. hè? Ja. Kom op, hè. Dan gaan we naar buiten. Ja. Dan begint het, hè. en dan is het gewoon mentaliteit. Dan is het echt overleven op dat moment. En hopen dat je geen rare tegengoals krijgt. En Ja. hopen dat je gewoon... Je moet hopen dat je snelle goal maakt. Ja, precies. Wij konden dat vroeger, als we niet in de wedstrijd zaten, dan hadden Ja, dan we was een het, paar spelers erbij. Die maakten Ja. dan even een paar overtredingen. En dan werd iedereen Ja. wakker en dan werd iedereen meegenomen. Maar tegenwoordig, maar met toen een kon overtreding lig je er dan meestal gelijk uit. Toen kon je ook op intimideren en Ja. af en toe een overtreding. Ja, dat mag niet meer. Nee. Dat kan nu Nee. niet meer. Ja, Als je- is dat zo? Wordt er nog een beetje geïntimideerd in het voetbal? Zijn er nog jongens die dingen tegen elkaar zeggen? Zo, Ja, zo te- jawel. Ja? Ja. Ja, jij vooral. Jij bent de hele tijd... Nee. Nee. Ik zag, Sierhuis doet dat ook. Hè. Met die ja. penalty, heb je dat gezien? Alleen, hij heeft die gozer 2 minuten lang geïrriteerd, die penalty. Maar die Perret gaf die bal af aan iemand anders. Dat vond ik wel grappig. En die missen Kan ook. je heeft een veel te nette uitstraling ook. Hè? Weet je, Nou. beetje met die aardappel in zijn mond. Nee, daar word je er niet bang van. die Daar word je niet bang van. Nee. Toch? Nee, ik niet. Maar ja, ik zou niet zo vaak op een voetbalveld. Praat er liever Maar ja, over. van Goes word ik ook niet bang. Nee. Word jij bang voor Wouter Goes? Ja. Nee? Ook niet? Nee. Lens Kun je wel ook, goed mee Lens dansen? ook niet. Komt er wel goed mee dansen, Maurice. Gisteren Ja. bij de corner gisteren. Ongelooflijk. Maar dat een scheidsrechter... Dat scheidsrechters daar niet meer voor fluiten. Als het gewoon een klem in is. Ja. 5 seconden. Dat was al heel lang gisteren. Klopt. Maar ik zou me... Ja, weet je, wij zijn niet van het laten vallen. Maar als Marquez in dit geval geloof ik, Ja. die bij de eerste Ja. paal stond, hè. Maar hij kon zich ook niet laten vallen. Ja. Had hem zo vastgeklemd. Ja, had hem Ik heb het helemaal. gevoel... nou ja, Ja. een beetje lachwekkend. Hè. Zullen we nog even door naar VVV ondertussen? Want daar werd dus duidelijk, althans vertelde gespenning, dat men door wil met Teun Jacobs als TD. Intentie is om samen door te gaan, ja. Ja. Ook bij Teun? Ook bij Teun. Dat is heel positief, denk ik. Want ik kan me voorstellen dat daarbij heel veel bij valt of staat met welke mensen je opdracht kunt uitvoeren. Ja, en ik denk dat vooral op voetbaltechnisch vlak bepaalde continuïteit en kwaliteit heel erg nodig is om de volgende stap te zetten, ja. Ja. En ik denk dat we met Teun op dit moment aan boord hebben, ja. Ja. Ja, ik begrijp dat jij hem regelmatig tipt, hè, Guus Pennings, toch? Nou, Guus had mij even geappt. Ja, je weet hoe dat gaat, hoog niveau. Precies. Hij wilde graag naar André Rieu. Nou, En ik woon in dezelfde straat. Lijkt er ook een beetje op. Nee, ik heb hem even een tip gegeven en zomaar laten weten of het zou lukken. Ja. Ja. All Boys Network. Ja. Maar heb je het ook eens over voetbal met hem? Of, Nee, natuurlijk niet. Nee. Leuk dat Teun mag blijven. Nou ja, ze Mag moeten, blijven. moeten er wel nog uitkomen natuurlijk. Hè? Dus wel de intentie van 2 kanten. Ze gaan praten Jawel, over een jawel. paar weken.
Maar Ik denk dat het de goede man op de Gloot toch ook goede op? plek is op het moment. Ja, bij ja. VVV. Investeerder en zo. Zeker. en waarom zeg je dat? Nou, als je ziet welke jongens die naar de club heeft gehaald, wat het beleid is wat ze samen hebben neergezet en waar ze dus ook streng op doorselecteren en op controleren. De trainer die daarbij past. Ik denk dat al die zaakjes bij elkaar, dat VVV de goede weg is ingeslagen. Alleen, het is met hele bescheiden middelen nog steeds. Dus je kan dat niet direct aan de ranglijst zien. Maar eigenlijk is de plek waar ze nu staan, is overpresteren. Ja. Ja, dat is duidelijk. Hè? Ja, dat zie je dus- hierin. En de trainer, wat je zegt, die past er ook bij, hè? Peter Unneke. Ja. We zitten nu in de fase dat VVV er een paar gewonnen heeft. Daarvoor was het even wisselvallig en nog Ja. een paar keer niet gewonnen. Moet je dat nog aankijken of moet je daarvan ook zeggen, daarmee gaan we zitten, kijken of het kan? Nee, daar zou ik nog even mee wachten. Ja? Ja, ben ik met je eens. Ze hebben Maar natuurlijk ik heb maar dat 1 jaar hetzelfde bij gegeven. Unicke en Peter van den Berg bij MVV. Zelfde zijn situatie. allebei hele rustige trainers. Ja. In dezelfde moment, zeg maar, ongeveer ingestapt. Dat zou ik inderdaad wachten tot april. 1 april is geloof ik dat je daar iets moet... Ja, Laten er horen. zitten misschien allerlei voorwaarden aan, dat weet ik Ja. natuurlijk niet precies. Nee. Jong Oranje, hoe belangrijk is dat voor jou? Nou, ik denk wel heel belangrijk, ook mooi. Ja? Dus nee, ik was blij dat ik voor het eerst werd opgeroepen daar. Dus een mooie ervaring. Ja, ik heb ook het gevoel dat jij je dan meteen als een vis in het water voelt. Dat jou dat niet zo heel veel uitmaakt, dat je dan in een nieuw elftal terechtkomt, toch? Oh, jawel hoor. Nee, nieuwe omgeving voor mij is een beetje uit mijn comfortzone. Ja, toch? Ja. En helemaal als ik zo lang weg ben uit mijn vertrouwde omgeving. Dus in dat geval vind ik dat meestal zeg maar minder. Maar ja, het was een leuke groep, leuke trainer. Dus. Dat is er niet aan af te zien, maar wat maakt het voor jou dan een beetje gekkig misschien? Nou, nee, gewoon. Het zijn allemaal spelers en mensen zeg maar, om me heen die ik niet ken. Dat had ik ook voor het eerst dat ik naar NEC kwam. Doordat je mij nu een keer elkaar ziet en vorig jaar 2 verschillende personen. Dus, Ja. ja. Het is Hoe dan? aftasten. Hè? Dat Ja. is of het nou privé is, of het is in een bedrijf, of het is bij de voetballerij. Bij voetballerij gaat het wel wat sneller, denk ik. Ja, dat je heel klopt. intensief met elkaar optrekt. Ah, toen kwam... Oh, Kijk. Is duidelijk, toch? Het is goed dat het geen wijn is. Toen kwam die uit de KKD. Ja. Laatste gedeelte van het seizoen teruggekomen van een blessure, dus lang eruit. Dus dan kom je aan. Nou heeft hij gepresteerd in de eredivisie. Ja. Dus die stap die wordt steeds makkelijker als je bij een nieuwe club komt. Ja, klopt. Ja, Ja, dat maar, is ook zo. Maar wat verandert er? Word je mondiger of ga je meer grapjes maken? Of wat doe je? Ja, eigenlijk allebei. Ja. Misschien soms een te grote mond, maar Oh ja, wie vindt dat? nee, gewoon tegen spelers. Nee. In Brian zou het ook soms wel vinden, maar Brian kan het hebben, want er is altijd grapjes over en weer. Ja, en je blijft je beren insmeren, toch? Wat deed je ook alweer? Ik heb vloeibare cacao in zijn We hebben het er hier over gehad. Jij met de cacao, Linse 1,5 of Ja. 2 jaar geluk met de mosterd op zijn enkel. Dat stinkt lekker. Die Wat is dat voor een team? Het werkt wel, dus. Ja? Ja, dat blijf je het ook doen? Of is het bijgeloof of denk je... Nee, van- het is totaal geen bijgeloof, maar nee, oprecht, mijn benen voelen oprecht goed aan. En ga ik altijd nog een sauna-deken En in. lekker bruin ook, hè? Cacao. Ja. Op dat moment wel, ja. Ja. Daarna spoel ik. Maar hoe kom je erbij? Wie heeft dat bedacht? Ja, mijn moeder. Ja, ja ze had Heeft het ook een dokter eens iets over gezegd. Het is wetenschappelijk ook... ja, nee, ze had het ergens oprecht gelezen, dat het ook wetenschappelijk, want het herstelt de spieren. Ah, oké. Dus het herstelt spieren, dus ga ik voor een half uurtje met die vloeibare cacao de sauna-deken in. En dan, ja. Ja. Voor de kijkers thuis, wat is het stopwoordje van Sammy? Ja? Kijken of ze het oprecht weten. Ik denk dat ik hem gehoord heb. Krijg je de Kijk het straks wel even terug, hè? Ja, precies. Dat is allemaal op YouTube terug te zien zo Ik zou het meteen. oprecht niet weten. Ja, vind ik leuk. Ik zou het oprecht niet weten. Dus beter als zeg maar. Ja. Zeg maar. Ja, eigenlijk is er ook zo eentje. Bij wijze Ja. van spreken. Ja. Ja. Ik wilde vragen of we nog nieuwe vrienden van de show hebben opgedaan dit jaar. Nou ja, Sammy was al vriend van de Ja, show. absoluut. Ja, wie is nou jouw grootste vriend van de show? Kan er maar Sammy. één. Oh, Ja. hoe zeg ik kan er maar één zijn toch? Maar dat is toch een beetje jammer dit. Nee, ik heb wel, dat hebben we samen, vanaf de eerste keer dat hij hier was, en ik heb hem bij Roda natuurlijk meegemaakt, hoe beleefd hij is, hoe netjes, hoe hij alles opzij zet om die voetbalcarrière te laten slagen. Zijn karakter, zijn persoonlijkheid. Ik vind het gewoon een topgozer die je alles gunt, wat jij ook zegt. En ja, dat zijn er meerdere, maar weinig waar ik dat zo extreem mee voel als En je bij hebt dat Jekyll en Hyde, hè? Hier heel Ja. netjes, aardig, empathisch. En dan gaan we het veld op en dan hem. Hoppa. bij iemand anders
Nou, dat is iets moois voor je buurman. Moet je ook nog met iets moois naar je overbuurman, toevallig? Of... Komt er weer een gedicht? Nee, toch? Nee. Schijnbeweging. Het orakel van Maastricht Ja, wij kunnen ook altijd beter nog. Hè? brengt Het in was, deze donkere dagen weer wat licht. Maurice, het was wel op hoog niveau dit jaar, maar we kunnen ook beter. Ja. Ja, daar hebben we wel hulp bij nodig, dus we moeten even kijken. Maar je hebt hem laten lopen, toch? Moest er nog iets overhandigen? Of ben je nu natuurlijk. aan het tegenslibberen? Ik was het even vergeten. Nee, ja, ik Maar, denk zeggen. wa- Ja. Ja, dit krijg was hem echt. Ja, Dat natuurlijk. was niet nodig geweest. We hadden dus een weddenschap. Ik had tegen hij moest 20 keer die bergen omhoog. 25. En ik zeg, als je er 25 Ja. van maakt, krijg je een flesje rooien. Dus hij een videootje, het is me gelukt, 25. Nou, dan moet ik me ook aan mijn Nou, woord dat is houden. keurig. Keurig, jong. Dat je Eerste beter aan het begin kunnen geven, hadden we het lekker kunnen opdrinken. Ja, maar dan zie je ook... ik ben een paar jaar ouder dan jij bent, hè. En, nee, maar doordat hij tegen me... Vorige keer ging ik 10 kilometer rennen. En toen zei ik tegen Maurice, als jij nou tegen mij zegt dat ik dat moet kunnen... of dat ik het niet kan of zo, dan sta je het op. En dan denk ik aan hem. En dan ga ik heel makkelijk die 10 kilometer lopen, ook nog in een redelijke tijd. En nu had ik dat met... Kijk, na 5 keer heb ik al geen zin meer, zo'n heuveltje op gewoon, enzovoort. En op een gegeven moment... Heel makkelijk word je dan gemanipuleerd. Positieve manipulatie noemen ze dat. Ik heb dat bij jou ook, als ik naar de wc moet. Zo jammer dit. Zo jammer. Weet je wat ook jammer was? Nou, Yannick van der Laan, zullen we daar nog even naar kijken? Scheidsrechter dit weekend bij Den Bosch tegen VVV. Of tegen VVV, zeg ik, tegen Vitesse natuurlijk. Ja, je kunt er maar vroeg genoeg bij zijn, laat het maar zien. Het is de tijd van de kerstdagen. 1, 2, 3, 4, 5. En dat is nummer 6. 6 kerstkaarten in één keer. ja, maar hij is gek. Wat is dit? Opstootje. Kom op, man. Ja, maar dan vinden ze het Maar die gek. gasten, dit is dus autoriteit uitstralen. Ja. Die Joep van Menen, die rode, Ja. die zou er toch iets aan doen. Die zou weer een beetje terug naar de old school en dat soort zaken. Dit heb je... Dit Raymond van Menen heb jij het over volgens ja, mij. die bedoel ik. Ik weet niet wie Joep is, maar... Ik ben een beetje Johan Derksen. Ik heb alle namen zeg ik Ja. verkeerd. Dus Ga jij nog nee, maar even kaarten? serieus. Wat vind jij nou hiervan? Nou ja, ik denk niet dat dit heel veel autoriteit uitstraalt inderdaad. Dit is een soort van compensatiegedrag terwijl je geen controle hebt. Er moet wel heel veel mis zijn gegaan als je 6 man een kaart moet geven, toch? Ja. Maar komen die nou nog bijeen vandaag in Zeist? Zijn die scheidsrechters? Want die hebben toch genoeg te bespreken na het weekend. Een kerstborreltje met z'n Wat allen. daar allemaal fout is gegaan. En Ja? wij zeuren er natuurlijk heel veel over. Maar wat ons het meeste stoort is het gedrag van de scheidsrechters. Je straalt niet autoriteit uit door met die kaarten te zwaaien. Maar gewoon eens door met de spelers te praten. Ja. Ook de trainers die krijgen dan een kaart. Dat vind Ja. ik ook zo. En dan zo pedant zo die kaart voor zich houden. Bij een beetje Roelof Luinge vroeger. Die deden het ook. Ze hebben net jouw kaart geseponeerd, hè, dus je kunt nu weer vrijheid praten. Maar die scheidsrechters iets sympathieker misschien? Of hoe zie jij het? Heel eerlijk gezegd, ik vind dat sommige scheidsrechters wel heel arrogant zijn, moet ik zeggen. Ja. En daar kan ik soms echt heel slecht tegen. Maar je kan niks zeggen in het spel, Nee. want ja, die geven je Moet je ook zomaar niet doen. een rode kaart zo meteen. Ga je van het veld af. Dus Ja. Dat was in onze tijd wel anders. Toen kon je echt tegen... lekker, ik kan beter boodschappen gaan doen de volgende keer. Maar dan kreeg je ook van de scheidsrechter te horen. Nee, jij hebt er geen bal vooruit geschoten. Weet je, dan had je dit soort gesprekken. Dat kun je ook niet meer vergelijken. Maar wat jij altijd zegt, dat ze met 7 man, koffers, Italiaanse pakken, daar komen die jongens hoor. Ja, daar Het komt, gaat daar komt niet wat om- aan. Het zijn Nee, popsterren. Maurice, dan heb ik mijn broekje. Zo snel als de scheidsrechter de middelpunt van de show wordt, is er iets mis. Ja. We komen niet voor de scheidsrechter kijken. We komen voor die gasten kijken. Ja. Die scheidsrechter, vroeger zeiden we als je niet opvalt, wie heeft eigenlijk gefloten? Geen idee. Goed gefloten. Ja. Dit is echt inderdaad de pedant of de arrogante tretter naar dat tv'tje. Alle aandacht op die gozer en dan gaan ze terug. Je bent gewoon een scheidsrechtertje, hè? Of VAR? Ja, nee, maar je Of vierde man. bent het om Ja. het spelletje te begeleiden. We komen niet voor jou kijken. Nee. Nee, Nee. krijg ik er ook een beetje maagzuur van. Ja, ik zie daar je. Ja. Ik hoop dat ze kijken inderdaad. Ik vind wel dat wij te veel op één lijn zitten de laatste tijd. Ja, ik ben me een beetje zorgen. Ja, ik ook. Misschien moeten we een paar weken reces inlassen. Stop. Ja? Nog een wens voor het nieuwe jaar, Sammy? Nog Nee, iets moois? Nee? ik doe niet aan mensen. Nee? Alleen maar naar jezelf Moet ik die kijken. anekdote nog vertellen van Last Veel Christmas, of gezondheid. niet? Ja. Ja. Veel Wil je nog een anekdote? Ja, kan die nog van Dave Bennett? Ja, snel. Ja, kan nog wel. Dus Dave Bennett, die komt van Norwich. Die heeft de haren, die moet je maar eens goed kijken. Katja Gugu, van die witte geverfde haren. Ja, alsof die Katja Google kent. Wel, Ik heb ook geen idee. kan die googlen. Dus vervolgens Hoi, George. zit ik met een vriend van mij, Luc Schoonbrood, zitten we voor de tv en komt dat videootje langs van Last Christmas van Wham en de sneeuw Ja. enzovoort. En één keer zegt die Bennett, Barry Hughes was toen trainer, die Bennett zegt op zijn Engels, I fucked the blonde. Dat zijn 2 vrouwen, die komen er dominant in voor. En dan zit je daar als jongen van 19, dat is heel indrukwekkend als dat iemand zegt. Hè? Ja, dat snap je ik. iemand daar bij Wham, nou dat was het, dat was de anekdote.
Nou goed, dat kunnen we helemaal gaan. Wij waren heel erg van onder de indruk. Ja. Ja, ik merk het. Ja. Ik denk dat je daar een beetje... Ja, hoe moet vaak werken heb jij aan dat die anekdote. meegemaakt? Dat iemand zegt, daar heb ik seks mee gehad met die vrouw. Nou, Die video. Niet zo Nooit, snel, hè? niet zo snel een videoclip, nee. Nee. Inderdaad. Nee, dat is wel waar. Ja. Dave Bennett, begenadigde voetballer. Ja. Zo dik de red hot op zijn knie voordat hij voetbalde. Zo dik. Had zo'n pijn aan zijn knieën, die waren helemaal rot, maar was een hele goede voetballer. Zegt jou niks? Maar nu vertelt hij 732 anekdotes in een jaar. Zijn er 731 leuk en de laatste die landt dan. Ja, dat, Niet helemaal. Oh, dat ja. kan ik de volgende keer wel lekker aan doorstaan maken. 31, leuk. Ja, nou, een hoop. Heb jij nog een kerstgedachte die je wilt delen met de mensen? Of een gedicht of zo? Nee? Niet? Nee, je overvalt me ermee. Anders had ik een gedicht kan en klaar gehad, dat weet je. Hè? Ja. Oké. Kom, we wensen elkaar wat. Ja? Goede gezondheid, veel sportief succes, veel plezier. Nog een paar assists, veel doelpunten. En vooral gezond blijven allemaal, hè? Ja. En Ook thuis, hè? ja, precies. En jullie twee veel wijsheid vooral ook, allebei. Ja, nog meer. En analytisch geluk met z'n tweeën in de studio. 12 januari zijn we weer terug met tafelvoetbal. Goed zo. Met Reginald, met Maurice. Niet met Sammy, maar die wensen weer heel veel succes bij NEC. Maar eerst lekker op vakantie. Geniet daar ook vooral van. Dankjewel. En Yes. op weg naar Europa met NEC, als het goed is. Zeker. Dit was tafelvoetbal. We zijn na de jaarwisseling terug. Dus op 12 januari dan met een terugblik op meteen een krakertje. Roda VVV de dag ervoor. De dag erna de tafelvoetbal. Graag tot dan.